vraag van vandaag is, kun je in Limburg in 100 kilometer 2000 hoogtemeters maken? We gaan het uitproberen om te kijken of we de Alpen naar Limburg kunnen halen. Nou, een mooier startpunt is er niet. We starten namelijk in het wonderschone en je hoort wel de ademhaling. Het is altijd klimmen naar klimmen. We zijn nu op 30 kilometer en 300 hoogtemeters, dus we lopen iets achter op schema. We hebben de Kouberg gehad en de Geulemerberg en nog een paar kleinere klimmetjes. Hoogtepunt komt nu, met achtereenvolgens een heleboel klimmetjes bij Voerendaal, Kunrade. Dan de IJzeren Bosweg, Dode Man, en dan afdaling richting Gulpen. En dan gaan we daar een beetje spelen op de Gulpenerberg. Nou, kilometer 50, top IJzeren Bosweg. En we zitten nu volgens onze vriend Garmin op 829 hoogtemeters. Kilometer 55, dit voorspelt niet veel goeds. Kilometer 64, bijna 1000 hoogtemeters. En nu op naar de Kamerig en drie landenpunt. Kilometer 80, bijna 1300 hoogtemeters. Nou, ik denk niet dat we de 2000 halen, maar binnen de 100 in ieder geval. Maar we gaan ervoor. Nou, in de verte zie je klimmen alweer liggen. De tellers staan nu op 113 kilometer. En ja, of we het aantal hoogtemeters halen, zullen we dadelijk zien op Strava. Zo, de koers zit erop, fris gedoucht en weer fris en fruitig. Zou het ons gelukt zijn om die 2000 hoogtemeters te realiseren in? Ja, die 100 kilometer haalden we niet. Maar we hebben nu 118 kilometer gefietst. Zullen we eens gaan kijken wat de resultaten zijn. Nou, ik denk dat het bewijs is geleverd. Je kunt dus inderdaad in Limburg een selectieve koers maken van meer dan 2000 hoogtemeters in 100 kilometer. Mocht het jou nu lukken om in minder dan 118 kilometer 2000 hoogtemeters te realiseren, laat het me even weten.